Goedemorgen, meester Kikker, zei Dennis toen ze de klas inliepen. Een paar kinderen giechelden. Dennis en Wouter hadden voor school alles verteld over de rozen en de bloemenwinkel en de kikker. Iedereen geloofde nu dat de meester een grap met hen uithaalde. Meester Frans was gewoon verkikkerd op juf Suzanne en daarom zei hij dat er soms een kikker was. Sst, niet zo hard, zei meester Frans terwijl hij links en rechts de gang inkeek. Niemand mag het weten, behalve jullie. Snel ging iedereen op zijn plaats zitten. Vertel eens nog wat meer van uw geheim, meester, zei Dennis. Wanneer wordt u een kikker? Meester Frans glimlachte. Ik dacht wel dat jullie dat zouden willen weten. Hij ging op zijn stoel zitten en wreef peinzend over zijn neus. Meestal gebeurt het wanneer ik om een of andere reden heel sterk aan een kikker moet denken. Dan heb ik een kikker in mijn hoofd als het ware. En die wordt groter en groter, tot ik zelf die kikker ben. Klinkt simpel, zei Wouter, terwijl hij stiekem naar Dennis knipoogde. Kunnen wij dat ook leren, meester? Ik zou best om een leeuw willen zijn, of een beer. Dan kan ik een paar van die etters uit groep 6 pakken. Iedereen gierde het uit, want Wouter was een magere spriet met rossig stekeltjes haar en heel veel sproeten. Met armdrukken had hij al 3 keer verloren van Annemarie. Niemand kon zich hem als een leeuw of een beer voorstellen. Meester Frans wachtte tot de kinderen waren uitgelachen. Zo simpel is het niet, Wouter. Waarom niet, meester? Er zijn maar heel weinig mensen op de wereld die zijn zoals ik. Het is iets erfelijks. Mijn vader was soms een kikker, net als mijn opa, mijn opa's vader en mijn opa's opa. Hij knikte. Mijn familie heeft altijd aan het water gewoond, eeuwenlang. Ik denk dat het daardoor komt. Mijn oud-oom, Archibald, was in zijn tijd een hele beroemde kikker. De kikkerman noemden ze hem. Hij reisde over de hele wereld en dineerde met koningen. Maar hij kwam droevig aan zijn einde. Meester Frans rilde even. Wat gebeurde er, meester? Vroeg Dennis. Meester Frans keek de klas rond en het leek alsof zijn stem een klein beetje bibberde. Het ergste van het allerergste. Hij werd opgeslokt door een ooievaar. Huh? Zei Dennis. Een ooievaar? Dat is pas eng. Onder de tafel stoot hij Wouter met zijn knie aan. Berenriezig, zei Wouter. Dat is echt wel erg, zei Annemarie. Meester Frans knikte met een serieus gezicht. Later zijn er nog veel meer erge dingen met voorouders van mij gebeurd. Sommigen werden gevangen genomen en in kooien gezet. Anderen werden meegenomen door rondreizende kermissen. Ze werden kermisattracties waar mensen naar konden komen kijken. Oei, oei, zei een jongetje dat Jaap heette. Als dat dan ook maar niet met u gebeurt. Het klonk alsof hij het echt meende. Meester Frans schudde zijn hoofd en glimlachte. Dat gebeurt heus niet, hoor. Als mijn geheim maar geheim blijft. Meester, als u een kikker wordt, hoe wordt u dan weer uzelf? Vroeg Wouter. Meester Frans leek niet verrast door de vraag van Wouter. Slimme vraag, Wouter, want dat is soms een probleem. Kikker worden gaat vanzelf, maar het is moeilijker om weer een mens te worden. Dan moet ik namelijk... Terwijl hij dat zei, werd meester Frans een beetje bleek. En daarna leek het alsof zijn gezicht lichtgroen werd. Meester, bent u ziek? Vroeg Sita. Meester Frans gaf geen antwoord. Oh, zei hij. Ik heb te veel over kikkers gepraat. Nou gebeurt het weer. Ik heb een kikker in mijn hoofd. Dat was niet de bedoeling. Het leek alsof zijn gezicht steeds groener werd. Hij wilde nog iets zeggen, maar toen hij zijn mond opende, zei hij kwaak. Met een sprong vloog hij van zijn stoel. Dennis klapte in zijn handen. Knap, meester, net echt. Meester Frans greep zichzelf vast aan een tafeltje. Hij bubbelde over zijn hele lijf. De halve klas lag dubbel van het lachen. Kijk goed, meester, riep Wouter. Spring nog eens een keer. Sita lachte niet. Ze vond dat meester Frans er opeens wel heel vreemd uitzag. Zijn ogen werden boller en puilden bijna uit. Niemand scheen het te zien. De hele klas lag in een deuk. De handen van meester Frans werden groen en tussen zijn vingers verschenen zwemvliezen. Tegelijkertijd begon het te krimpen. Kijk dan, gilde Sita. Iedereen hield op met lachen.
Voor hun ogen verschrompelde meester Frans. Waar ze juist nog had gestaan, zat nu een groene kikker op de vloer. Meester Frans was meester Kikker geworden. Opeens was het doodstil in de klas. Dennis keek met open mond naar de kikker. Oh nee, het is echt! Op dat moment ging de deurklink omlaag.